Het is nog wat aan de tjustere kant, zo maas betiert je tussen Snits en Jensemien. Deze malje die experimenteren met een drone. En net samen een drone, maar een grijdevogeldrone. We hebben nu al 3 vluchten gedaan deze ochtend. En op de warmtebeeld komen verschillende stippen naar voren. En waar staan die stippen dan voor? Wat heb je te pakken? Nou, de drone die vliegt over het perceel. En de warmtecamera die eronder hangt, die detecteert mogelijke nesten. En die zijn te zien op het scherm door middel van een felle witte stip. Dat maakt maas betiert voordat de zinnen de grijden opwarmt. Van natuurboeren en oorgrijdevogelbeschermers zou dit een goede help wezen kunnen, zo denken de initiatiefnemers van deze proef. Dit is, maar de drone, wat we noemen dus met vliegen, is een aanvulling op het werk wat de vogelwachten doen. En dat is het ziekje van de nesten. Of überhaupt eerst op de zien zitten de vogels en dan het ziekje van de nesten. En hoe moet je met een perceel omgaan. Maar het is een aanvulling op. Nou kost het de inzet van de drone door de boeren in deze coöperatie nog zo'n €10 de bunder. Maar als deze technologie vaker gebruikt wordt, kan die prijs nog wel eens wat leger uitvallen. Wat de grijdenvogels zelfs voor zijn drone op de kop vinden, en als zij direct les van haar, is een vraag dat de dronegebruikers zelfs duidelijk hoe binnen. We hebben veel gevlogen vorig jaar om de software te kunnen ontwikkelen. En we hebben geen ongevallen gehad. Het voordeel is de snelheid waarmee het ziekje gebeurt. Je krijgt heel snel een groot gebied, krijgt ook ziekje van, wat zit er ongeveer. En de grote lijn heeft dan te pakken van, moeten we daarna zien, moet die boer bepaalde activiteiten wel of niet doen. En dat kennen we, de hele grote lijn, die krijgt er heel snel uit halen.